Nieuwsgierigheid zorgt ervoor dat we graag willen weten wat er gebeurt in de wereld. Omdat we zelf niet alles kunnen onderzoeken, zijn we afhankelijk van het nieuws op de televisie, in de kranten en op internet. Maar zijn de media wel te vertrouwen? En hoe voorkom je dat je wordt besodemieterd en voorgelogen? Iedereen is afhankelijk van de grote bekende media, of je nou erg kritisch bent of alles voor zoete koek aanneemt. De media beïnvloeden mensen en die gaan zich daardoor anders gedragen. Op basis van wat journalisten vertellen bepalen ze hun politieke voorkeur. Dat kan ook grote consequenties hebben voor jouw leven. Je zou denken dat de media voorzichtig omspringen met de grote macht die ze hebben. Dat valt in de praktijk erg tegen. Media hebben een voorbeeldfunctie, omdat ze een enorm publiek hebben dat makkelijk te beïnvloeden is en hen vaak blindelings gelooft. Professionele journalisten horen daarom objectief, neutraal en onpartijdig te berichten. Mensen zijn echter naar hun aard principieel partijdig. Een journalist zal zijn politieke voorkeur een flinke stempel laten drukken op wat hij schrijft. Er is een goede balans nodig om dat te corrigeren. Het liefst zijn er evenveel rechtse als linkse journalisten. Helaas is dat niet het geval. Verreweg de meeste journalisten zijn van de PvdA of GroenLinks. De balans slaat daarom door naar een linkse partijdigheid. Betekent dat de media waardeloos zijn? Nee, dat zou veel te ver gaan. Het betekent wel dat je in veel gevallen niet eerlijk, niet volledig en incorrect geïnformeerd wordt over lastige, controversiële onderwerpen. Vooral als het gaat om immigratie, Europa, economie en de politiek. Er zijn verschillende methoden om je te wapenen tegen dergelijk bedrog. Neem alleen objectieve feiten aan. Concrete gebeurtenissen, geverifieerde en relevante cijfers uit onderzoeken en informatie die je zelf kan controleren. Negeer alles wat subjectief is, zoals het hele meningencircus dat zich ook op sociale media afspeelt, speculaties, interpretaties en opiniestukken van zogenaamde deskundigen. Laat je vervolgens op andere websites beter informeren, zodat je de feiten in hun context kan plaatsen. Je kan best een aantal objectieve feiten aannemen. Er is een ramp gebeurd op een bepaalde plaats met een aantal doden. Maar daarna gaat het mis. De eerste uren na de ramp zijn pure speculatie. Geen enkele journalist weet feitelijk nog wat er gebeurd is. Toch wordt er van alles gezegd. Later wordt dat wel gerectificeerd, maar dan is je kennis al vervuild. Daar heb je dus helemaal niks aan. Daarna breekt een periode aan van interpretatie. Er wordt een politiek spelletje gespeeld. Het is belangrijker voor de journalist om te zorgen dat er een schuldvraag is, dat er iemand is die de schuld kan krijgen, dan echt naar de waarheid te zoeken. Het linkse karakter van de media valt al helemaal door de mand bij de berichtgeving over politieke tegenstanders. Trump en Wilders geven slechts hun algemene mening in woorden, wat je er persoonlijk ook van vindt. De pers zet hen echter weg als fascisten, alsof de gaskamers reeds gebouwd zijn. Linkse journalisten zwijgen over de vruchten van hun socialisme, namelijk honderden miljarden schuld, miljoenen immigranten, dictatuur en overal terreur. Uitspraken worden uit hun context gehaald en misbruikt om Trump zwart te maken. De valse beschuldigingen vliegen in het rond, maar ze gaan nooit inhoudelijk in op wat er echt gezegd wordt. Ik raad iedereen aan om dit soort kinderachtige laffe aanvallen te negeren. Vooral omdat er ook genoeg te vinden is om aan te tonen dat zijn tegenstanders 100 keer erger zijn. Statistieken in de media zijn vaak één grote leugen, omdat ze willekeurig en selectief worden gepresenteerd. Ze hebben het altijd over een paar procentjes aan groei, koopkracht en vertrouwen. Terwijl in werkelijkheid heel veel mensen werkloos thuis zitten, de overheid miljarden schulden heeft gemaakt en we sinds de euro te maken hebben met prijsstijgingen van soms zelfs meer dan 100%. Immigratie wordt door de linkse pers altijd als iets goeds gezien. Aanslagen worden het liefst weggemoffeld met de bewering dat het slechts incidenten betreft door een gestoorde eenling. Misdefinitie kiest voor een andere benadering. Wij gebruiken ruim 20 jaar aan kennis en actualiteiten om een oordeel te vormen. Niet wegkijken en geen vooroordelen, maar doordacht en onderbouwd met feiten. Linkse journalisten zijn eurofielen, ook hier geen eerlijke berichtgeving. Soevereiniteit, baas in eigen land, vinden zij een vies woord. Ontwikkelingshulp mag geen bodeloze put genoemd worden, ook niet na 60 jaar ervaring. Belangrijke onderwerpen als onderwijs, zorg en pensioenen worden afgedaan met de waan van alle dag. Verwacht van de media geen diepgaande analyses en verklaringen waarom de wereld zo ellendig in elkaar zit. Partijdige journalisten zijn belanghebbenden. Zij hebben belang bij manipulaties, leugens en bedrog. Hun redenaties noemen wij misdefinities. Expres verkeerde definities die gegeven worden aan begrippen en gedrag om de waarheid te verbergen. Ik heb mezelf als doel gesteld om mensen hierover te informeren. Leer kritisch te zijn. Alleen objectieve feiten zijn relevant. De rest is schaamteloze propaganda.